De rechter in Middelburg heeft besloten dat de verdachte van de ontuchtzaak in Westkapelle zeker nog 3 maanden vast blijft zitten. Bij de pro forma zitting van vanmiddag waren de verdachte en zijn advocaat afwezig. De man zit in het Pieter Baan Centrum waar hij psychisch wordt onderzocht. Dat onderzoek is nog niet afgerond. Naar eigen zeggen heeft hij met zo'n 100 tienerjongens ontucht gepleegd. Tot nu toe is er in 2 gevallen daadwerkelijk aangifte gedaan. Meer dan de helft van de scholen van het openbaar en speciaal onderwijs in Zeeland staakt komende dinsdag. En van de scholen die meedoen aan de staking gaat het grootste deel die dag zelfs dicht. De Algemene Onderwijsbond Zeeland verwacht dat dit aantal nog gaat groeien de komende dagen. Ook in 2013 is er weer een supercross in de Zeelandhallen in Goes. Volgens de organisatoren is er genoeg geld om het evenement te blijven organiseren. De supercross werd dit jaar door 3500 toeschouwers bezocht, verdeeld over 2 dagen. De cross werd dit jaar gewonnen door de Brit Jack Brunel. Bij een woningbrand aan de Granaat in Middelburg is asbest vrijgekomen. Een deel van de straat is afgezet. Een speciaal team is bezig de asbest op te ruimen. De gemeente Middelburg informeert de buurt over de situatie. De brand brak rond 9:30 uit in een woning aan de Granaat en is vermoedelijk aangestoken. De politie heeft een minderjarige verdachte aangehouden. De Vlissingse zangeres Eva Awad heeft woensdagavond haar debuutalbum gepresenteerd in Amsterdam. In poptempel Paradiso bracht ze haar eerste cd ten gehore. Eva Awad deed in 2008 mee aan de Zeeuwse talentenjacht Pop aan Zee en later aan de tv-serie The Voice of Holland. Morgen ligt het album in de winkel. Heeft u tips? Bel ons of mail.